Vogelwaarde. Welkom terug op een nieuwe fietstocht. Het regent wel, bon, daarvoor is een regenpak wel nuttig. Naar Emmadorp, een buurtschap van Hulst. Het is een locatie dat ik nog niet geweest ben, maar ook interessant, want ook daar heeft men een dropzone gezet met de deelfietsen. Dus ik moet nu fietsen naar richting of van Terholen. En dan zie ik het wel verder. Dus ik ga exit Vogelwaarde via de polderroute, niet via het fietspad van N290. Bon, die route is wel ook aangenamer hier, hè. Sla rechtsaf naar de Oerlee-Kerkuitweg.
Kijk, hier in de provincie Zeeland kan je heel het jaar doorfietsen. Je hebt mooie verbindingsroutes. Ja, alles wat je nodig hebt is ook een goede regenpak. Ik kom aan in Terholen. Dus ik ben ongeveer 5 kilometer nu van Vogelwaarde. Aan de rechterkant heb je de N290, dus voor de voertuigen natuurlijk exit Vogelwaarde via N290 komt dan die daar aan het rondpunt en kunnen verder rijden naar Hulst en ook rechtdoor naar de Belgische grens via Kapellebrug. Kloosterzande is op 6 kilometer. Ja. Hulst 4. Dus ik moet niet in het centrum van Hulst zijn. Dus hier Terholen. Je ziet ook afstanden van 5 kilometer met de fiets. Dat gaat vlot. Ook natuurlijk 10 kilometer en verder.
kijken, want ik denk dat ik moet inslaan. Ja, ik ga nog even terug. Het is dus de vorige afslag. Rij 1,5 kilometer op de Westerweg. Over 200 meter sla rechtsaf naar de Lopendijk. Sla rechtsaf naar de Lopendijk. Goeiedag. Sorry. Dat is goed. Ja. Deze weg is gesloten, staat er, maar bon, ik heb nog het fiets door. Ja, het is natuurlijk ook wel bijzonder goed van even te gaan joggen in de ochtend. De fiets niet te wandelen, ik zeg, een mens moet in beweging blijven. Tergoor is ook wel een mooie locatie, 5 kilometer van Hulst. Hier aan de linkerkant is het een wandelpad, geen fietspad. Dat staat ook aangeduid. Dus, maar ja, bon, hier eindigt het pad. Moet toch op de weg, hè.
de kanten op van Grol. Grol, dat is ook een locatie die volledig in de buiten is.
hier de Grauwse dijk. Ik ben al in de tijd wel een keer naar Grauw geweest. Hè. Even kijken hier. Rij 1,5 kilometer op de Graafsdijk. Ben toch via Grauw.
Namen 7, Kloosterzande 11. Over 400 meter sla linksaf naar de Middelweg.
van de gemeente Hulst. Ik kan nu wel even mijn applicatie erbij nemen. Zo, ik heb het hier even bij de hand. Dus ik ben er vlakbij bij een dropzone met beschikbare fietsen. Het is ook een locatie, kijk hier. Dus Hulst, Vogelwaarde en dan hier Emmadorp. En nieuwe namen, de rechterkant op, dat is ook wel dan de route via nieuwe namen hier kan je nemen voor Antwerpen. Hè. Dus nu even op zoek, dus volgens de kaart. Hier heb ik Emaweg, Koninginnenstraat. De Emaweg, ik vermoed dat dat rechtdoor is hier. Hè. Parallelweg, even kijken hier. Emaweg, we gaan het even invoeren. Normaal gezien gewoon rechtdoor, maar ik ga het wel zien. Hè. Sla linksaf naar de Koninginnenstraat. Daar is het einde. Over 400 meter sla linksaf naar de Emmaweg. Ja, dat is de richting op voor de Emmaweg. Het gaat daar zijn. De weg is hier Sla afgesloten. linksaf naar de Emmaweg. Ja. We staan op een mooie locatie, maar het is wel volledig afgesloten. Hè. Even te voet.
daar staan ze. Maar 300 meter en je arriveert op je bestemming. ja, ik kan eraan. Ik zeg, je hebt hier een zijdoorgang. Ja, hoewel. We staan hier. Dus als je een wilt huren, moet je wel even daar aan de achterkant waarschijnlijk even door. Zo, beste mensen, hier in Emma. Even kijken, dat is Emma Dorp. He. De locatie, ja. Heb je dus ook de deelfietsen van Donkey Republiek. Ja, als die werkzaamheden voorbij zijn, het is een mooie locatie. Je hebt daar ook de picknicktafels. En het is ook wel terecht voor deze locatie hier. Heb je geen bus. En belangrijk, je kan, kijk als ik hier door kan. Ja, hier is er een doorgang. Het is natuurlijk wel moeilijk die fiets gaan dragen. Zo, dus hier 5 fietsen ter beschikking. Ik kan natuurlijk via de applicatie opnieuw zien hoeveel fietsen staan er. Hoeveel kilometers kan je er nog mee fietsen. En ook belangrijk, je kan ook een fiets digitaal reserveren, had ik gelezen. Dus hier aanwezig. En dat is de locatie van de Koninginnenstraat daar. Je hebt hier wel een halte van de bus, maar dat is waarschijnlijk de buurtbus of zo. Allee, hier is de bezetting ook ja, heel natuurlijk weinig en ook lastig. Ik zeg, de afstanden met deze fietsen kan je weg wanneer je wilt. Stel op, ik moet naar Antwerpen, je moet naar de Belgische grens of je moet naar Hulst. Er is geen vervoer, je pakt zo'n fiets en bent vertrokken. He. Het is ook wel een mooie locatie hier, want dat zijn van die zones dat men nooit niet komt. Allee, buiten natuurlijk welke toeristisch, maar anders ook wel een prachtige locatie hier, Renspark Groot. Staftingen is een Vlaams-Nederlands project dat natuur, landbouw en haven samenbrengt. Ja, allemaal interessant.